Mondrian, ROC, Mondrian. Na lugar aqui, esta semicorda back, tempo de Bushiri Hotel Vakschool. Pa Kiko, pa sobra aqui nang tour, disciplina, of maioria disciplina, para lo que te trata, hospitality, wat hij aqui ding. Que é a leeromgeving, e ambiente, desenvolvimento, tá algo hobby prático. Nós me se vai aqui ora com, nós po cria leeromgeving, maneira antes Bushiri, pero hoje em dia nós po aqui na Mondrian Hotel School. Pa Kiko, pa sobra, a melhor maneira para estudante, pocinha, ta ora que botem leeromgeving, maneira, hoop mais cerca de lo que onda a persona vai traga. E ora bota segurança, logicamente, com boa qualidade docente, ora bota segurança que estudante na hora não acaba, não está bom preparado para não vai traga em qualquer hotel. Hier op school lesgeven, dat we een combinatie hebben tussen praktijk en theorie. En dat we met verschillende leerstromen werken, dus van niveau 2 tot en met 4. Dat die allemaal in dit gebouw praktijk draaien, dus dat het een mooie afspiegeling is van de realiteit. Verschillende niveaus, culturen door elkaar heen. We hebben zelfs veel ervaring. We zijn een van de weinige mbo-scholen die al heel veel jaar een international stream aanbieden. En in die klassen, dat zijn er 2 per leerjaar, zitten veel studenten van de eilanden. Aruba, Sint Maarten, Curaçao, Sint Maarten. Dus het is zeker heel waardevol. We moeten meebewegen. We moeten proberen mee te bewegen met de student van nu. Zeker na COVID zijn de studenten, is de mentaliteit best wel hier en daar wat veranderd. Dat betekent dat we juist met hen mee moeten denken. En we passen ons onderwijs ook daar best wel op aan. Door goed te luisteren naar de student. Want dit is onze toekomst. Deze studenten gaan op een gegeven moment voor ons zorgen. Ook al is het in de zorg of hospitality, waar dan ook. Dus ja, we moeten wel meebewegen. Integratie met leertrajecten en praktijk vind ik heel bijzonder hier. Ik denk heel belangrijk dat educatie gestroomlijnd wordt met wat de particuliere private sector nodig heeft. Ik ben pretty impressed met live cooking, hotelkamers en zelfs een bar met alcohol. Ik ben echt impressed. Het voelt alsof je in een horeca of hotel bent hier. Zeker. Vanuit mijn real estate company doe ik al 25 jaar de opvang van Arubaanse studenten in Den Haag Centrum. En ik zou ze zeker aanraden om dit te onderzoeken of dat wat voor hun is. Om ook de brug te maken naar de Arubaanse tourism industry.